Ja. Ja, maar ik kan dat morgen pas doen of zaterdag. Of alleen om het tegen na het weekend weg te hebben, want ik heb er vandaag echt geen lust in voor. Een beetje, ja, vandaag is me ingeschreven bij de communepolis eten we al voor de week. Hebben we de voorschriftjes. Zeg dat hij een Franstalig baby is. En hij is een Franstalige baby, want Paul had niet expliciet gezegd tegen de collega van de man die hem inschreef dat het een Nederlandstalige baby moest zijn. En dan moet je natuurlijk ook voor aanvragen die I'm coming.